gebeurd, jongens? Pompjoer, hoe staan de zaken ervoor? Is er nog nieuws aan Dries en Harm? Ja, het gaat wel een beetje, maar niet zo goed. Want heel het land is een alarm. De een wil ons hier aanvallen en dan daar. Het is gewoon duivelswerk. En de binnenlandse twisten? Ja, en de kerk. Dat allemaal, het verandert steeds. Als de kikvorst en de muis onderling hakketakken, dan kan de kikkendief ze bij verrassing beide pakken. Ja, inderdaad, hè. De toestand van de wereld verandert elke dag. Ik zou echt niet weten hoe de wereld morgen eruit ziet. Kun jij dat schelen, Harmen? Ik vind dat jij niet klagen mag. Je werd Arm en Brood uit Drenthe of Twente komen aanzetten, heb ik gehoord. Kijk, onzin, man. Hè? Ik ben meer evenveel waard als 5 kilo's van jouw fucking soort. Ik heb veel meer meegedacht dan jij, hoor. Hè? Hè? Heb je me verstaan? Ja, kijk. Jij bent hier blote god geboren, maar ik heb mijn kleren aan. Ja. Yeah. Goed gezegd, jongen. Goed gezegd. Heb je het verstaan? Kijk, als jij vreemdelingen gaat bespotten, dan maak je mij en mijn vriend heel erg kwaad. Als wij hier niet waren, hè, dan zou het nooit zo goed zijn geweest hier. Lang zo slecht niet, zou je bedoelen. Want met de allochtonen kregen we hier veel criminelen. En wat de criminelen hier brengen, moeten ons verdorie veel te met een dure prijs worden betaald. De ouderwetse dergelijkheid waar wij zo vaak van spreken, is onder al dat nieuwe bedrog vrijwel bezweken. Waar is nu nog de eerlijkheid in de Hollandse trouw? Je zou ver zoeken als je die vinden wou. Toen was er een woord, nu moet je alles precies beschrijven. Als je voor gemene oplichters bespaard wil blijven. Wie bracht hier bedrijvigheid en handel? Ja, dat waren wij, hè? Maar jullie brachten ook misdaad en smeerlapperij. Hey, wie bracht hier scherpzinnigheid in jullie fucking botte verstand, man? Wel gehakt of niet gehakt, daar gaat het nou niet om in het leven. Als ik mijn kinderen een ton goud als huwelijksgeschenk zou kunnen geven, durf ik te wedden dat ik weldra een zetel in het stadsbestuur had. En dat de aanzienlijkste burger mij om de hand van mijn dochter had. Maar weet het tegenwoordig zo mooi voor te stellen en vrij te zeggen. Maar iedereen probeert de gewone eerlijke mensen in de luren te leggen. En al heeft niemand graag Amsterdammers als vinden. Er is altijd wel een Zeeuw of Hagenaar te vinden. Die hoewel men helemaal niet dol op is op Amsterdamse vrouwen. Zo'n lui mokums wijf heel graag zou willen trouwen. Als ze... Nou, hoe dan ook, dat gaat het nou helemaal niet om het leven. Als ik mijn kinderen een ton goud geef als huwelijksgeschenk, dan heb ik waarschijnlijk al heel erg veel macht hier in dit land. Hè? En dat waanzinnigste burger, denk maar de koningin of zo, die geeft mij dan al haar macht en dan ben ik de grootste in het land. Maar hoe dan ook, de wereld tegenwoordig is heel erg verrot. Als je geld hebt, dan ben je alles. Ja, iedereen probeert tegenwoordig zogenaamd eerlijk te zijn, hè. Maar hoewel heel veel mensen niet echt Amsterdammers als vrienden willen, zijn er ook wel is er altijd wel een Zeeuw of een Hagenaar te vinden, die hoewel ze niet echt van die Amsterdamse vrouwen houden, ze toch wel met haar willen trouwen. Nou, als je maar genoeg te eten krijgt en je een inkomen hebt, maar het zijn een andere tijden, hè. Nou, als ik nu Turk of Jood of weet ik veel wat voor fucking vreemdeling ben hier. Als ik geld heb, dan ben ik alles. Dan ben ik een koning! De baas. Als de kikvorst en de muis onderling hakken takken, kan de kikkerboek... Wacht. Ik vind dat jij niet klagen mag, Harmen. Ik heb... Stop! Wat kan jij dat schelen, Harmen? Ik vind dat jij niet klagen mag. Je met Arm en Brood uit Drenthe of Twente komen aanzetten, heb ik gehoord. Dat is fucking onzin, man, hè? Stop. Goed gezegd! Heb je het verstaan? Kijk.
als jij vreemdelingen gaat spotten, dan heb je mij en mijn vrienden echt ruzie. Wij waren hier gekomen en wij maakten alles voor jullie. En kijk hoe het goed nu hier gaat, hè? Stop het gewoon even, want ik weet het niet meer. Zo slecht niet zo je moet doen, hè? De vreemdelingen hier. Ook zo slecht niet zo je moet doen, want wat de algetonen die hebben gewacht zijn enkel criminelen. En wat de criminelen allemaal doen, dat moet door ons verdorven. Lang zo slecht niet zo je bedoelen. Want met de allochtonen kregen we hier. Oké, en wie bracht dan bedrijvigheid en stop de shit, want ik weet het niet. Oké, en dan? Wie bracht hier bedrijvigheid en handel? Ja, dat waren wij, hè? Maar jullie brachten ook misdaad en smeerlap. Oh, oeps.